أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Het is een grote zegen en gunst van Allah de Almachtige dat de Jalsa Salana van Jamaat Ahmadiyya Duitsland vorige week succesvol werd gehouden. Daarom moeten we eerst en vooral Allah de Almachtige dankbaar zijn dat Hij ons na een periode van enkele jaren in staat stelde om de Jalsa weer op grote schaal te houden, zoals we gewoonlijk doen. Alle organisatoren en deelnemers van de Jalsa zouden Allah de Almachtige hiervoor dankbaar moeten zijn. De dienstverleners zouden Allah de Almachtige in het bijzonder dankbaar moeten zijn dat Hij hen in staat stelde om de gasten van de beloofde Messias al-Islam te dienen. Op dezelfde manier zouden de deelnemers deze dienstverleners dankbaar moeten zijn voor hun pogingen om hen tijdens de dagen van de Jalsa van dienst te zijn. Er kunnen veel tekortkomingen zijn geweest bij het maken van zulke uitgebreide regelingen en vanwege het feit dat het een nieuwe locatie was. In feite waren er veel tekortkomingen en sommige gasten hebben misschien ook wat ongemakken moeten doorstaan. En van wat ik gehoord heb, hadden ze inderdaad te maken met ongemakken. Maar omdat ze voor een religieus doel kwamen, klaagden de gasten over het algemeen niet. Toch kwam ik er na navraag achter dat sommige regelingen niet voldeden. Ik heb er persoonlijk ook een paar opgemerkt. Wat de dienstverleners betreft, zij vervulden over het algemeen hun verantwoordelijkheden met grote ijver. De muawinin, namelijk de helpers en andere werkers. De tekortkomingen van de dienstverleners of hun afdelingen waren meestal het gevolg van het feit dat ze niet goed werden begeleid door hun afdelingshoofden. Daarom waren gasten moeilijkheden ondervonden, zijn de hoofden van de afdeling van de Jalsa-administratie verantwoordelijk. Amir Sahib zou hier in het bijzonder notitie van moeten maken en toezicht op moeten houden, omdat dit ook zijn verantwoordelijkheid is. Ze moeten vergiffenis vragen, hun tekortkomingen in hun rode boekje noteren en ze proberen te verbeteren voor de toekomst. Ze zouden ook moeten overwegen of ze zelfs de regelingen op deze locatie kunnen verbeteren, of dat ze een andere plek moeten zoeken. Over het algemeen waren er de volgende problemen. Iemand schreef me dat de roltrappen niet werkten en dat dit problemen veroorzaakte bij het naar boven en beneden gaan. De lift werkte ook niet en dit zorgde ook voor problemen. De organisatoren zorgden voor accommodatie, maar er was een groot tekort aan toiletten. Of dat het watersysteem ontoereikend was.
Toen ze de plek in Karlsruhe hadden gekocht, namen ze me er in het begin mee naartoe. En ik observeerde de plek en vestigde hun aandacht op het maken van goede voorzieningen voor toiletten en water. Op dezelfde manier controleerde ik het geluid, staande op verschillende plaatsen. En ondanks dat de zalen daar kleiner waren, merkte ik dat het ontbrak. Ze probeerden het te verbeteren en slaagden daar tot op zekere hoogte in. Hier hebben ze deze aspecten echter niet goed beoordeeld. Deze keer vertelden ze me geen details over deze plek. Ze stuurden me alleen rapporten waarin ze prezen dat dit een zeer goede locatie was. Ook de veiligheidsdienst creëerde soms onnodige hindernissen door de misleiding van de afdelingshoofden. Over het algemeen voerden ze hun taken echter goed uit. Toch waren er soms individuele gevallen. Hierdoor is er ook een klacht van de Lajna, namelijk de dames, ontvangen, dat dit vertraging veroorzaakte bij het bezorgen van het eten. Diegenen die in de beveiliging zitten, moeten onthouden dat het niet alleen hun taak is om mensen tegen te houden, maar ook om ze te begeleiden. Bovendien zou deze afdeling een team moeten hebben dat de gasten comfortabel naar de aangewezen plekken brengt en het hen gemakkelijk maakt. Ook met betrekking tot de vertaaldienst werd gemeld dat de Lajna op de eerste dag problemen ondervond. Dit werd mij niet verteld door de Lajna. In plaats daarvan heeft de vertaalafdeling van MTA mij hierover geïnformeerd, dat de vertaaldienst niet naar behoren was uitgevoerd. Achteraf klaagden enkele externe gasten dat ze niet naar de vrijdagpreek konden luisteren, omdat er geen vertaaldienst was. Er waren problemen met het geluid, vooral in de mannenzaal. Ik heb de organisatoren hier ook op gewezen tijdens de Jalsa. De Afsar Jalsa Salana, Afsar Jalsa Ga en de verantwoordelijke van de audioafdeling zijn hiervoor verantwoordelijk. Mensen komen om naar de Jalsa te luisteren. Als er geen goede regelingen voor hen worden getroffen om het verloop te kunnen horen, wat is dan het nut van de Jalsa? Tekortkomingen in andere administratieve zaken kunnen worden getolereerd, maar tekortkomingen in de regelingen voor het horen van de Jalsa-procedures kunnen niet worden getolereerd. De beloofde Messias ﷺ heeft verklaard dat dit geen festival is waar mensen samenkomen. Nog was het zijn doel om mensen samen te laten komen, zodat hij zijn superioriteit aan hen kon uitleggen. Echter, doordat we niet in staat waren om de procedure te horen, leek de sfeer in bepaalde gebieden achterin de zaal op een festival. Sommige mensen hebben hier video's van gemaakt en ik heb ze gezien. Ze gaven op geen enkele manier de sfeer van een Jalsa. Naar mijn schatting zijn er minstens 7.000 tot 8.000 mensen die de Jalsa niet goed konden horen. De organisatoren beschuldigen de mensen ervan dat ze tijdens de procedure praten, maar volgens mij zijn de Afsar Jalsa Ga, het audioteam en de Tarbiyat-afdeling verantwoordelijk. En zij zouden over deze zaak moeten nadenken. Het was beschamend voor mij om zo'n toestand te zien, en ik verwacht dat zij zich ook beschaamd zullen hebben gevoeld. Als mensen aan het praten waren, dan is dat te wijten aan een gebrek aan tarbiyat, waarvoor de verantwoordelijke missionaris, namelijk de hoofdmissionaris, en de andere missionarissen verantwoordelijk zijn. Waarom zorgen zij er niet voor dat er het hele jaar door tarbiyat wordt gedaan, morele opvoeding wordt gedaan, en leren zij geen rekening te houden met de heiligheid van dergelijke bijeenkomsten? Zij moeten niet simpelweg anderen de schuld geven. Als de aandacht van Ahmadis op een zaak wordt gevestigd, dan hebben zij over het algemeen een positieve reactie. Deze mensen kwamen om de Jalsa bij te wonen
En het kan nooit zo zijn dat als hun aandacht op een zaak werd gevestigd, zij zichzelf niet onmiddellijk zouden corrigeren. In ieder geval waren dit tekortkomingen van hun kant, die tot verdere problemen leiden. Ik heb gemerkt dat wanneer een afdelingshoofd nederig en met inzet werkt, de hele afdeling verbetert. Anders zijn dienstverleners, zelfs als ze goed werk willen leveren, daartoe niet in staat door de leidinggevenden. Daarom heb ik geen problemen met de dienstverleners. Ik ben elk lid van Khuddam, Ansar en Lajna dankbaar dat ze hun steentje bijdragen door heel hard te werken. De afdelingshoofden moeten zich echter richten op hun eigen hervorming. Ik heb ook al eerder gezegd dat de discipline van de vrouwen beter is dan die van de mannen. Wat aantoont dat de mannenafdeling van tarbiyat, van de morele opvoeding, van discipline, zich zorgen moet maken over zichzelf. Positieve, progressieve naties zijn alleen succesvol als ze zich bewust blijven van hun zwakheden. Belemmer de wegen naar succes niet door simpelweg te zeggen dat alles in orde is. Nog is er enige schaamte om dit toe te geven. Mogen Allah Almachtige de hoofden van elke afdeling in staat stellen zichzelf te hervormen. Ondanks al deze tekortkomingen schonk Allah Almachtige ons een grote gunst door onze fouten te bedekken. De niet-Ahmadi-gasten die de Jalsa bijwoonden, namen over het algemeen een positieve indruk mee. Zoals ik al zei, als de Jalsa succesvol was, dan was dat alleen omdat Allah Almachtige onze tekortkomingen sterk verhulde. Mensen gaven buitengewone feedback. Op dezelfde manier waar ter wereld de Jalsa ook bekeken werd op MTA, prezen mensen over het algemeen de Jalsa. Op dit moment zal ik jullie de indrukken van enkele gasten presenteren. Mensen hebben over het algemeen positieve gevoelens geuit. Daarom moet de Ahmadiyya-gemeenschap in Duitsland Allah Almachtige zeer dankbaar zijn dat Hij hen in staat stelt om de ware leer van de islam aan de mensen te verspreiden door middel van de Jalsa. Een christelijke vrouw uit Bulgarije, Dr. Veronica Satoli-Loa, die advocate, universitair docent en promovenda is, zegt: er was een uitstekende Jalsa georganiseerd. Ik zag geen enkele zorg of boosheid op de gezichten die ik zag. Iedereen was heel oprecht en bereid om op welke manier dan ook te helpen. Iedereen was dankbaar met hoe ze waren. Zonder twijfel heeft dit evenement me spiritueel nieuw leven ingeblazen. Alle afdelingen, mannen, vrouwen en zelfs kinderen waren georganiseerd. Gedisciplineerd. Tijdens deze dagen had ik de kans om veel interessante dingen te leren over de Ahmadiyya-gemeenschap, zoals tolerantie en het accepteren van anderen ondanks hun verschillen. Ik was ongetwijfeld diep ontroerd toen ik hoorde dat de moskee in Berlijn gebouwd is met donaties van sieraden en geld door vrouwen. Ik vond de organisatie van de vrouwenbijeenkomst ook erg goed. Ik woon veel conventies bij, maar ik kan zeggen dat ik nog nooit zoiets heb gezien. Er zijn er maar weinig die zulke voorbeelden kunnen neerzetten. Vervolgens zegt ze over mijn toespraken: de begrippen spiritualiteit, menselijkheid en vrede hebben een diepe indruk op me gemaakt. Ik geloof dat we eerst en vooral allemaal mensen zijn, dan burgers van een land en dan leden van de broederschap van het geloof. We moeten zoeken naar overeenkomsten tussen elkaar in plaats van verschillen die ons uit elkaar drijven. Toen bezocht ook een christelijke vrouw uit Bulgarije, Natalia, de Jalsa voor de allereerste keer. Ze zegt: ik zal de Jalsa nooit vergeten. Voor het eerst zag ik duizenden moslims samen aanbidden. Dit was een prachtig gezicht om te zien. Een prachtig uitzicht om te zien. Ik ben christen en het was de eerste keer dat ik zo'n bijeenkomst bijwoonde. Iedereen behandelde ons zeer respectvol en beleefd.
wat een uniek gevoel van geluk gaf. Ik vond de afsluitende sessie van de Jalsa erg leuk. De toespraak van de kalif zat vol met lessen. Wat het meeste indruk op me maakte, was dat iedereen ons met zoveel respect behandelde, alsof we speciaal waren. Degenen die dienst hadden zorgden ervoor dat geen enkele gast moeilijkheden ondervond. Dan zegt ze: op de eerste dag hadden we wat problemen met de vertaling. Ze heeft een klacht ingediend in heel subtiele bewoordingen, maar in werkelijkheid was ze niet in staat om naar de preek te luisteren. Maar dit werd later opgelost. Dan is er een gast uit Macedonië, een christelijke journalist genaamd Leobanka Ayatwiska, die zegt: de organisatie van de Jalsa was van een uitstekend niveau. Het is voor mij een grote eer om deel te nemen aan zo'n grootschalig en georganiseerd evenement. Dat werd bijgewoond door mensen van verschillende religies en naties. Dit was een bewijs van de stelling dat liefde alleen de wereld beter kan maken. Een andere gast uit Macedonië, een moslimjournalist genaamd Sinawar Simov, zegt: ik was onder de indruk van de toespraken die de kalif van de tijd over verschillende onderwerpen hield. Als journalist uit Macedonië zegt hij: op de Jalsa had ik de gelegenheid om met veel Ahmadi-moslims te spreken, die mij altijd met een glimlach te woord stonden. Ik was erg onder de indruk van de netheid en organisatie van de Jalsa. Uw motto, liefde voor allen, haat voor niemand, was praktisch te zien. En het is juist dit motto dat vrede tot stand kan brengen. Niet alleen het gedrag van de dienstverleners had invloed op de gasten, maar ook het gedrag van de aanwezigen. Martina, een lerares uit Slowakije, zegt: ik ben dankbaar dat ik de Jalsa voor het eerst heb kunnen bijwonen. Ik was getuige van een gastvrijheid die nergens anders in de wereld te zien is. Iedereen ontmoette me met vriendelijkheid en een lachend gezicht. De hele Jalsa heeft een diepe indruk op mijn hart achtergelaten. Vooral tijdens de beiat en de gebeden kon ik mijn emoties niet bedwingen. Ik huilde gedurende de hele beiat-ceremonie. Ik zal dit moment nooit van mijn leven vergeten. Toen alle Ahmadis zich als één aan de hand van de kalif verenigden en trouw zwoeren. Ik zal ook nooit mijn ontmoeting met de Ahmadiyya kalif vergeten. Deze ontmoeting heeft nog steeds effect op mij, zelfs een dag nadat het gebeurde. Ze zegt: ik wil zeker de kalif weer ontmoeten en wil informatie over de islam rechtstreeks van hem krijgen. Ze is geen moslim, maar dit is de impact die het op haar had. Een gast uit Slowakije, genaamd Indreska, die zakenman is. Hij zegt: voor de Jalsa Salana wist ik niets over de islam. Mijn kennis was van die aard dat ik dacht dat moslims de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als God beschouwden. God verhoede. Na het bijwonen van de Jalsa leerde ik over de ware leer van de islam, de ware status van Allah, de Almachtige, en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En ik leerde ook dat de islam een vreedzame religie is. Hier promoten de media vooral een verkeerd beeld van de islam. Ik was verbaasd over het feit dat de hele Jalsa door Ahmadis zelf wordt georganiseerd en de toewijding, passie en ijver waarmee ze de gasten bedienen. Hij zegt: toen ik de kalif zag, voelde ik vrede in mijn hart. En het had een positieve invloed op mijn ziel. Hij zegt: ik heb er het volste vertrouwen in dat God Almachtig het was die mij bracht om deze Jalsa bij te wonen.
Toen was er een andere gast uit Slowakije, genaamd Jodar Martin. Er waren grote groepen die uit verschillende landen kwamen. Hij zegt, ik heb de Jalsa Salana voor de eerste keer bijgewoond. Ik was erg blij om de moraal en gastvrijheid van Ahmadis te zien. Ik heb veel geleerd tijdens de Jalsa Salana. Moslims, vooral Ahmadis, zijn vreedzaam en handelen volgens hun leer. Ik vond de tentoonstelling die door de gemeenschap was voorbereid erg leuk. Ik leerde veel over de islam en zijn prachtige leer. Ik merkte dat elke Ahmadi veel liefde heeft voor zijn kalif en dat hij van hen houdt. Zulke broederschap en liefde zijn moeilijk te vinden in deze wereld. Wat betreft de kaart van Servië en Bosnië die op de tentoonstelling werd getoond, geloof ik dat de Serviërs enkele klachten hadden over het feit dat hun kaart niet correct was. De organisatoren van de tentoonstelling zouden hier naar moeten kijken. Professor Dr. Gypsu Kurti, een gast uit Albanië die professor is aan de faculteit Natuurwetenschappen van de Universiteit van Tirana, woonde de Jalsa bij samen met zijn vrouw. Hij zegt, de Jalsa was geweldig. Hij is moslim. Ik neem het vasten al 10 jaar in acht en volg de andere geboden van de islam op. Zo niet alle, maar ik ben getuige geweest van de islam hier op deze Jalsa. Het belangrijkste verschil tussen jullie en andere moslims is dat jullie Khilafat hebben, het kalifaat hebben. En daarom hebben jullie eenheid. Een gast uit Albanië, Elmira, die verpleegster is, zegt: ik heb de Jalsa eerder ook bezocht, maar ik kwam dit jaar opnieuw als gevolg van hetzelfde spirituele verlangen. Nadat iemand een keer is geweest, wordt het een gewoonte, zelfs als hij niet Ahmadi is. Dit was de eerste keer dat ik het gebed aanbood. Mijn vriendin was bij me en toen ik haar zag bidden, bad ik mee. Het was de eerste keer. Alsof elk deeltje van mijn ziel bewoog. Ik weende in de sajda en het leek alsof al mijn haat wegsmolt. Ik bid dat Allah de Almachtige mij stevig in mijn geloof vestigt. Ze ontmoette me later en zei: ik zal me dit moment altijd herinneren. Dus als de sfeer van de Jalsa effect heeft op niet-Ahmadis, hoe kan het dan geen effect hebben op Ahmadis? Als ambtsdragers dus klachten hebben over Ahmadis, moeten zij de juiste maatregelen nemen om hen te hervormen. Allereerst moeten zij zichzelf hervormen en hun eigen voorbeeld geven, en dan zullen zij in staat zijn om het aan anderen uit te leggen. Tritesh Kurti, een Albanese gast en leraar aan een middelbare school die aanwezig was, zegt: de organisatie van de Jalsa was erg goed. Ik ben leraar op een school en weet hoe agressief kinderen tegenwoordig kunnen zijn. Maar hier waren de kinderen zo kalm dat ze helemaal opgingen in hun taken. De kinderen openden dus ook wegen naar Tabligh door hun goede voorbeelden. Dit was verbazingwekkend voor mij, zei zij. Mijn nieuwsgierigheid tijdens de Jalsa bracht me naar de algemene voedselhal, die net voor de bazaar lag. Ik zag dat ondanks de duizenden mannen die hun eten aten, ik niemand zag ruzien, graaien of duwen, enzovoort. Het leek alsof het allemaal honingbijen waren die alleen maar hun werk wisten te doen. De mensen waren voorbereid op elke taak en hun gedrag was zo uitstekend, dat zelfs als er een kleine duw werd gegeven, ze zich meteen verontschuldigden. Jafar Kuchi, een Albanese gast met een masters in economie, heeft zijn trouw toegezegd, heeft de bijt gedaan na 4 jaar onderzoek. Hij zegt dat de Jalsa erg inspirerend voor hem was en dat het hem veel positieve energie gaf. Hij zegt: tijdens de gebeden achter de kalif van de tijd in de Jalsa-hal kon ik mijn tranen niet bedwingen. Ook de bijtceremonie was extreem emotioneel. Ik zal me altijd het gevoel van bescherming herinneren terwijl ik bij de kalif van de tijd zat. En
Ik voelde me alsof alleen hij mijn dierbare vriend is en iemand die gehoorzaamd moet worden. Afgezien van dit is er één ding dat ik niet leuk vond. Dit is in feite met betrekking tot de mensen. Daarom moeten mensen dit noteren. Hij zegt, het gebeurde vaak tijdens de jalsa dat mensen opstonden en weggingen voordat de toespraken voorbij waren. We moeten ons hier dus zorgen over maken, want het heeft een negatief effect op nieuwe bekeerlingen. Harith, een professor in de geschiedenis die uit Bosnië komt, zegt, voordat ik naar de jalsa kwam, was ik me ervan bewust dat er duizenden mensen zouden zijn en dat de kalif ons ook zou toespreken. Ik was een beetje bang en had wat bedenkingen. Ik twijfelde aan alles. Dat kwam omdat ik niet in detail op de hoogte was van Ahmadis en van zo'n grote bijeenkomst en hun religieuze gebruiken, en ik bleef steken op de basispunten. Hiervoor had ik echter nog nooit de gelegenheid gehad om tijd door te brengen met zulke goede mensen. In het begin had ik die mening, maar wat gebeurde er nadat ik was aangekomen? Ik had nog nooit de kans gehad om tijd door te brengen met zulke geweldige mensen. Alles was gepland tijdens de jalsa. Hij verwachtte één ding, maar zag in de praktijk iets heel anders, dat alles gepland was. Iedereen was bezig met zijn taken, geweldige organisatie en prachtig geregeld. Na de eerste toespraak van de kalif werd mijn geest gezuiverd. Ik volgde de mensen en keek hoe ze spraken, wat ze zeiden en wat voor soort relatie ze hadden. Hij was nieuwsgierig, dus volgde hij mensen. Ik luisterde naar dit alles en keek ernaar. Ik vond mezelf veilig tussen de moslimbroeders. Het viel me op dat niemand iets slechts tegen me zei, of me afgunstig of als een vreemde aankeek, noch dat iemand me ergens over bekritiseerde. Van al deze punten was de ontmoeting met de kalif van de tijd voor mij het grootste voorrecht en uniek, wat ik nog nooit eerder in mijn leven had meegemaakt. Ik voelde zo'n troost alsof er een steen van mijn rug was gevallen. Ik was nerveus, maar werd toen vrij van zorgen. Ik keerde tevreden terug en ongetwijfeld boordevol kennis en met de goede mensen die ik heb ontmoet. Indira Haider, een Bosnische vrouw die aanwezig was en secretaresse van het Rode Kruis is, zegt over haar ontmoeting met mij in Frankfurt. Het was een heel vreugdevol moment, omdat u uitstekende punten naar voren brengt. Ik had de gelegenheid om rechtstreeks naar de kalif van de tijd te luisteren. Ondanks verschillende ontberingen, de oprechtheid waarmee de Ahmadiyya-gemeenschap en Humanity First werken en de mensheid in ons land dienen, kwam ik alleen te weten dat de bron van de onbaatzuchtige passie om de mensheid te dienen van deze vrijwilligers Khilafat is. En dit is inderdaad de realiteit. Vervolgens zegt ze, de Ahmadiyya-gemeenschap heeft mensen uit verschillende delen van de wereld verbonden in een keten van eenheid. Ik voelde dat mijn ervaring van de gemeenschap, die haar rol speelt in het verenigen van de hele wereld en het maken van de wereld een betere plek, mij vastberadener heeft gemaakt en mijn begrip heeft verdiept. Deze gelegenheid heeft me niet alleen trotser gemaakt om moslim te zijn, maar heeft me ook aangemoedigd om me in te spannen om medeleven te tonen aan de mensheid en verder deel te nemen aan de interreligieuze dialoog. Amina, een Bosnische gast die aanwezig was, zegt: de organisatie van de vrijwilligers was erg goed. Door wat vertraalproblemen konden we een deel van het programma aan de kant van de dames niet volgen, omdat er aan de kant van de dames geen vertaling was. Ze bevestigt ook wat ik in het begin zei. Ze zegt: de leider van onze vrouwengroep vertaalde de toespraak van de kalif van de tijd voor ons. Ik vond het fijn dat elk programma begint met het reciteren van de heilige Koran en de vertaling ervan.
Ik geloof dat het advies van de kalif van de tijd, dat de moslims zichzelf zoveel mogelijk moeten onderwijzen en hun kennis in de praktijk moeten omzetten, de enige manier is waarop de umma haar huidige toestand kan veranderen. Er waren opnieuw vertaalproblemen op de tweede dag, dus onze vrouwen gingen naar de mannenkant om naar de vertaling te luisteren. Ze zei dat ik echter aan de kant van de vrouwen stond, maar in ieder geval zegt ze: de toespraak voor de dames was erg nuttig. En ik vond de voorbeelden die gegeven werd van de vrouwen uit de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam erg goed. Vervolgens werd tijdens het programma op zondag gesproken over de fundamentele islamitische principes, beschermen van de rechten van anderen en hoe we ons in elk aspect moeten verbeteren. Dit maakte diepe indruk op mij. Er werd ook gezegd dat we alleen vooruitgang kunnen boeken en vrede kunnen stichten in de samenleving als we handelen naar rechtvaardigheid. Ik zal al deze punten meenemen als leidraad. Lia, die uit Georgië komt, was ook aanwezig. Ze zegt: op dit moment ben ik bezig met mijn master theologie en religieuze studies. Ze studeert in Nederland, maar komt uit Georgië. Ik nam voor het eerst deel aan de Jalsa. Ik zag hoe iedereen, jongeren en ouderen, met buitengewone ijver diensten verleende. Toen ik de internationale bijt zag, kon ik mijn emoties niet bedwingen. Deze belofte op de laatste dag was een belofte van iedereen, dat ze de rest van hun leven zouden doorbrengen in het licht van de leer van de islam. Dit is de les die ze heeft geleerd toen ze getuige was van de belofte van trouw. Ze zegt verder: één belangrijk ding heeft zich aan mij opgedrongen. De kalif van de Ahmadiyya-gemeenschap heeft het concept van de jihad van de pen voor ons gepresenteerd, waar ik het helemaal mee eens ben. Ik was erg blij om te horen dat de islam ook vrouwen aanspoort om haar leer uit te dragen. Ik heb er het volste vertrouwen in dat de wereld in de toekomst zal nadenken over de islam en daardoor hun schepper zal erkennen. Een Soenitische geleerde uit Georgië met de naam Mr. Wissel was ook aanwezig. Hij zegt: ik woon in Georgië. Op 15-jarige leeftijd verliet ik het christendom en aanvaarde ik de islam. Daarna heb ik ongeveer 15 jaar in Medina doorbracht om over de islam en de Arabische taal te leren. Tijdens mijn studie hoorde ik veel negatieve dingen over jullie gemeenschap, dat jullie ons ongelovigen noemen en dat jullie geloof totaal anders is. Ik heb jullie missionaris in Georgië ontmoet en werd voorgesteld aan de gemeenschap. Jullie deelden vlees van geofferde dieren uit in verschillende dorpen en namen ook contact met ons op en wij steunden jullie. Hij zegt verder: voordat ik naar de Jalsa kwam, keek ik naar de edicten van Jamiat al-Azhar met betrekking tot de gemeenschap, aangezien hij Ahmadis ging bezoeken. Hij keek in wat Jamiat al-Azhar over ons zegt. Ik las in de standpunten van de hele moslim umma over de gemeenschap. Nadat ik alle verordeningen had doorgenomen, besloot ik dat ik de Ahmadiyya-gemeenschap van dichtbij wilde zien. Anderen noemen ons ongelovigen, maar hij wilde het zelf ontdekken. Nadat hij de Jalsa had bijgewoond en de Jamaat uit de eerste hand had gezien, zegt hij: de Ahmadiyya-gemeenschap is zonder twijfel een deel van de islam. Ik heb aandachtig geluisterd naar de toespraken van de kalif en ik ben tot de conclusie gekomen dat het volkomen verkeerd is om jullie ongelovigen te noemen. Net als andere secten zijn jullie ook een deel van de islam. Hij zegt verder: ik heb veel respect voor de kalif. Ik had veel vragen in mijn hoofd die beantwoord werden tijdens verschillende zittingen in de 3 dagen van Jalsa. Ik kreeg de kans om in detail te spreken over uw gemeenschap en haar stichter. Bij mijn terugkeer naar Georgië zal ik beginnen met het lezen van de literatuur van uw gemeenschap. Ik ben verheugd dat ik de gelegenheid heb gehad u te ontmoeten. Er was ook een gast uit Kosovo die officieel directeur van onderwijs is voor de gemeente Ikan. Hij zegt: tijdens de Jalsa luisterde ik naar lezingen en andere voordrachten. Ik zal ze voor altijd in mijn geheugen bewaren. Ik sta te popelen om mijn vrienden en collega's over deze Jalsa te vertellen. Ik zal me vooral houden aan de leringen die door de kalif van de tijd werden gegeven.
Bovendien zal de buitengewone liefde waarmee ik en mijn collega's werden verzorgd, altijd in onze harten blijven. Mogen Allah jullie immense geluk schenken. Er was nog een gast uit Kosovo, Oniji Shari, die van de Universiteit van Lyon is en hoofd van het kabinet van de burgemeester. Hij zegt, dit was een buitengewone en echt impactvolle ervaring voor mij. Ik luisterde naar de toespraken van de kalif van de tijd en andere toespraken en verwierf een schat aan interessante en inspirerende informatie die me altijd zal bijblijven. Hij zegt, ik wil benadrukken dat deze ervaringen een diepe indruk op mij hebben achtergelaten. Voor mij is de Jalsa Salana zo'n tuin in de wereld van kennis, die teamwork en broederschap bevordert. Bovendien is dit zo'n gelegenheid waar de voorbeeldige prestaties en inspanningen van uw gemeenschap zijn benadrukt. Dit laat zien hoe de Ahmadiyya-gemeenschap plannen maakt en stappen onderneemt om de samenleving ten goede te komen. De burgemeester van Arizan, Kosovo, de heer Mahmoud, zegt: deze buitengewone Jalsa heeft een diepgaande invloed op mij gehad. Ik ben geïnspireerd door de geest van eenheid, vrede en broederschap die in alle aspecten van deze bijeenkomst naar voren komt. De toespraken tijdens het programma waren uitstekend. Vooral de toespraak van de kalif van de tijd was verbazingwekkend en geloofinspirerend. Ik ben de islam nu in zijn ware vorm gaan begrijpen. Ik moet ook de gastvrijheid van de organisatoren prijzen, die allemaal uitstekende gastheren waren. Arzu Karim, een gast uit Tajikistan, is een expert in de Arabische en Tajikse taal en heeft zijn opleiding genoten aan Jamiatul Azhar. Hij heeft veel Arabische boeken in het Tajiks vertaald en is de auteur van veel boeken, ook in het Tajiks. Hij zegt: ik heb aandachtig naar de Jalsa geluisterd en de mensen geobserveerd. Ik wil graag de kwaliteiten van de Ahmadiyya-gemeenschap noemen die nu aan het vervagen zijn van andere religieuze gemeenschappen. Deze kwaliteiten zijn hun hoge moraal. Dus elke Ahmadi moet de hoogste standaard van moraal tonen. Ik heb vele secten van de islam onderzocht. Op dit moment, als de rest van de secten ook maar 1% van de leer van de islam volgen, dan volgt deze gemeenschap zeker 99% van de leer van de islam. De boeken in verschillende talen in het boekenkraampje zijn een bewijs van jullie inspanningen om de islam te verspreiden. Hij zegt: ik blijf in contact en wil graag meer leren over de gemeenschap. Ik vrees niemand behalve God. Ik vond het ook leuk om de kalif van de tijd te ontmoeten. Ik ben het eens met de kalif van de tijd, toen hij zei dat er zwakheden in ons zijn en nog blijven we de regering en het regime bekritiseren. Ik hoop dat ik de kalif weer mag ontmoeten en mijn voordeel mee kan doen. Een niet-Ahmadi-gast uit de delegatie van Tajikistan zegt: we hadden een zeer goede discussie over de politieke kwesties en religieuze beperkingen in Tajikistan met de kalif van de tijd. Ik was erg blij dat de kalif grote zorg had voor de hele mensheid. Hij zegt: voordat ik hier kwam, kreeg ik negatieve informatie over de Ahmadiyya-gemeenschap. Ik heb echter de kans gehad om over broederschap en menselijkheid van uw gemeenschap te leren. De missionaris van Tajikistan schrijft dat er een gast onder de delegatie uit Tajikistan was, die erg twistziek was. Tijdens de eerste 2 dagen van de Jalsa was hij voortdurend beschuldigingen aan het uiten. Hij uitte beschuldiging na beschuldiging zonder ook maar naar een antwoord te luisteren. Zijn collega's zeiden tegen hem dat hij in plaats van beschuldigingen te uiten moest proberen alles met zijn eigen ogen te zien. Toch kregen de delegaties tijdens de 2e dag van de Jalsa de gelegenheid om met mij te ontmoeten. En hij ontmoette mij ook. De missionaris begon met hem eerst voor te stellen en hij droeg een masker. Dus vroeg ik hem om het te laten zakken en zijn gezicht onthullen.
Ik sprak heel uitvoerig met hem. Na de ontmoeting zei de missionaris dat hij erg blij was dat hij de kalif van de tijd had ontmoet en dat hij ook voor mij gebeden had. We waren echter verbaasd dat hij daarna de volgende 2 dagen geen enkele beschuldigingen uitte en door de genade van Allah is zijn hart gereinigd van alle bezwaren. Er zijn ook verschillende gevoelens van enkele Arabische gasten die de Jalsa bijwoonden. Muhammad Ali, die oorspronkelijk uit Syrië komt, was ook aanwezig. Hij zegt: ik werd door een vriend in Ahmadiyyat geïntroduceerd. Mijn vriend bracht me naar de Jalsa en ik was van plan om aan het eind van de dag terug te gaan naar mijn huis, omdat het dichtbij is en de accommodatie niet comfortabel leek. De sfeer en discipline waar ik getuige van was zodanig dat iedereen lachte en een geweldige sfeer creëerde, alsof iedereen elkaar kende. Hij zegt: ik heb nog nooit in mijn leven zo'n sfeer meegemaakt. Ik veranderde van gedachten en dacht dat ik het niet eens erg vond om op de grond te slapen in deze Jalsa, waar matrassen waren gelegd. Pas op de 2e dag van de Jalsa drong de waarachtigheid van Ahmadiyyat tot mijn hart door. Ik besloot om de belofte van trouw af te leggen en Allah de Almachtige stelde mij in staat om dit te doen. Hij zegt: ik ben diep geraakt door Ahmadis en hun gehoorzaamheid aan de nizam, namelijk de regeling, hun discipline en bereidheid om bij elkaar te blijven. Iedereen is zich bewust van zijn verantwoordelijkheid, of ze nu organisatoren of gasten zijn. Abdurrahman Ismail Sahib schrijft: ik heb de Jalsa Salana voor het eerst bijgewoond. Er is geen andere groep in de wereld die zulk werk doet. Er waren deelnemers van over de hele wereld, maar ik heb geen enkel conflict gezien. Ik was getuige van de hoogste standaard van liefde, genegenheid en broederschap. Hij zegt: er was een groter aantal deelnemers dan verwacht en ik heb er veel profijt van gehad. Abdul Izzat Aqili Sahib, die uit Egypte komt en momenteel zijn masters in natuurkunde in Frankrijk afrondt, zegt: alles in de natuurkunde wordt met een schaduw van twijfel bekeken en dus ben ik nu van nature aan alles gaan twijfelen. Ik had enige tijd geleden de eed van trouw afgelegd en ik had een relatie met de Jamaat en de kalif, maar in bepaalde kwesties begon ik te twijfelen en te klagen over de Jamaat. En begon ik me ervan te distancieren. Dit jaar kwam ik om de Jalsa Salana Duitsland bij te wonen. Echter was er een vertraging in de registratie. Dit was een veel voorkomende klacht over de registratie, dat het niet op tijd gebeurde en vertraging veroorzaakte en mensen grote moeilijkheden ondervonden. Toch kwam deze vertraging hem op deze manier ten goede, want hij zegt: toen ik aankwam was de vrijdagpreek al begonnen. Toen ik de grote zaal van de Jalsa binnenging, hoorde ik de volgende woorden van de preek: als een persoon over alles negatief denkt, zou hij niet in staat zijn om ook maar 1 keer adem te halen in deze wereld. Op dat moment las ik een uittreksel van de beloofde Messias salam, waarin dat stond, zegt de Zoer. Zo iemand zou zelfs niet in staat zijn om water te drinken uit angst dat er vergif in vermengd is. Zo iemand zou niets van de markt eten uit angst dat het hem de dood zou brengen. Hoe kan zo iemand in leven blijven? Hij vervolgt: ik was geschokt toen ik deze woorden hoorde. Het leek alsof God had verordend dat ik op dat moment de Jalsa zou binnengaan, want de eerste zin die ik hoorde was de genezing van mijn ziekte. Het leek alsof het rechtstreeks aan mij gericht was. Dit was geen toeval en het heeft een diepe indruk op mijn hart achtergelaten. Door de genade van de Almachtige God zijn mijn twijfels en bedenkingen weggenomen. Alle lof behoort toe aan Allah die mij verlossing schonk van twijfels en slechte gedachten. Door het bijwonen van de Jalsa. Hij heeft me ook persoonlijk dit voorval verteld. Een hoofdimam uit Kameroen woonde de Jalsa bij. Hij is een zeer vooraanstaande imam uit de stad Douala en is de voorzitter van de Olema-raad van 2 regio's. Hij is geen Ahmadi. Hij schrijft: ik heb voor het eerst zo'n grote bijeenkomst bijgewoond. Het was verrassend voor mij om te zien dat mensen van verschillende rassen en etniciteiten elkaar blij begroeten. Ze ontmoeten elkaar met vreugde en blijdschap, alsof ze leden van dezelfde familie waren. In die 3 dagen heb ik geen enkele ruzies gezien. Hij zegt verder: het zien van de tentoonstelling heeft mijn kennis enorm vergroot en ik ben erg onder de indruk van de diensten die door de Jamaat worden verleend. Hij zegt: de toespraken van de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap waren vol wijsheid. Ze waren een uitzonderlijke weergave van de leer van de islam. Ik was geboeid door de toespraak tot de vrouwen.
Als we allemaal ons leven leiden in overeenstemming met deze kostbare stukken leiding, dan zal ons leven als het paradijs zijn. Hij zegt verder, tijdens de Jalsa was de toespraak van de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap tot de niet-Ahmadi-gasten gebaseerd op de islamitische leringen. De manier waarop de imam van de Ahmadiyya-gemeenschap de leerstellingen van de islam presenteerde, was zodanig dat het iedere moslim trots zou maken op zijn eigen geloof. We zouden deze leringen over de hele wereld moeten verspreiden door ernaar te handelen. Op dit moment heeft Allah de Almachtige de kalif van de Ahmadiyya-moslimgemeenschap toevertrouwd om de prachtige islamitische leringen voor de wereld te presenteren. Vervolgens zei hij ook dat hij ook veel had geleerd van de andere toespraken. De toespraken van de geleerden. Daniel Sahib, een gepensioneerde professor, bezocht de Jalsa dit jaar voor het eerst. Hij zegt, dit was de eerste keer dat ik de Jalsa bijwoonde en er waren veel dingen die veel indruk op me maakten. Eén ding was dat tijdens de gebeden de leden van de Jamaat naast de kalif aan het bidden waren op een manier waarbij het voelde alsof ze zelfs in harmonie met de kalif ademden. Het was alsof ze één entiteit waren. Ik heb veel rassen, religies en verschillende mensen in de wereld gezien, maar ik zag voor het eerst zo'n eenheid en harmonie, en het zien hiervan had een diepgaand effect op mij. Hij zegt verder, ik heb de kans gehad om verschillende tentoonstellingen over de hele wereld te bezoeken. Telkens als ik beveiligingspersoneel ontmoette, vond ik hun houding onaangenaam, maar op de Jalsa Salana hadden alle medewerkers, alle dienstverleners, ook die van de beveiliging, een glimlach op hun gezicht en waren ze beleefd. Dit had ongetwijfeld een positief effect op de hele sfeer van de Jalsa en creëerde een vredige omgeving. Het was een verbazingwekkende prestatie om zo'n grote bijeenkomst zonder enige hindernissen te organiseren. Sommige Ahmadis hadden klachten over de beveiligingsmedewerkers, maar gelukkig waren de niet-Ahmadis tevreden over het gedrag van de beveiligingsteams. Misschien was het één op zichzelf staand incident, of hielden ze iemand tegen om een bepaald gebied in te gaan, maar over het algemeen voerden ze hun taak goed uit. Toen hij het over een ontmoeting met mij had, zei hij, ik was erg onder de indruk en ik ben er echt dankbaar voor. Hij zei, deze ontmoeting was een mooi hoofdstuk in mijn leven en ik heb veel profijt gehad van onze discussie. Een andere jongere uit Tsjechië zegt, door Ahmadis op deze Jalsa ben ik getuige van God geweest. Veel mensen proberen dingen over God uit te leggen, maar toen ik de prachtige moraal van de mensen in stilte zag resoneren, zag ik het bewijs van Gods bestaan door jullie gemeenschap. Dit is een vorm van stille tabligh. Jintare Sirikate is een Arabische professor van een universiteit in Litouwen die de Jalsa bijwoonde. Ze heeft vrijwillig de filosofie van de leer van de islam in het Litouws vertaald. Ze zegt, de Ahmadiyya-gemeenschap heeft een unieke status binnen de islamitische wereld. De manier waarop de Jamaat banden aangaat met niet-Ahmadis en niet-moslims doet geen enkele andere gemeenschap. Als onderzoeker interesseer ik me voor de islamitische cultuur en tradities. In Litouwen is het echter erg moeilijk om andere moslimgemeenschappen te ontmoeten of er contact mee te houden, behalve de Ahmadiyya-gemeenschap. De Jalsa Salana heeft me een uitstekende gelegenheid gegeven om de Ahmadiyya-gemeenschap in alle opzichten te beoordelen. De Ahmadiyya-gemeenschap handelt inderdaad naar haar motto, liefde voor allen, haat voor niemand. Tussen de 47.000 mensen hier voelde ik me geen buitenstaander. Jeronima Sahib, een auteur en journalist uit Litouwen, zegt, ik maak me zorgen over de grote onrust en extreme armoede in de wereld. Ik denk altijd dat gezien de extreme omstandigheden, wat kan een enkel individu doen? Ik stelde deze vraag echter aan Khalifatul Masih, waarop ik een zeer bevredigend antwoord kreeg. Dat het doel van de schepping van de mens, dat is beschreven in de Heilige Koran, is dat de mensheid is geschapen voor de aanbidding van Allah Almachtig. Mensen moeten in gedachten houden dat er een leven na hun dood komt. Als mensen dit niet in gedachten houden, zal er altijd onrust in de wereld zijn. Het heeft mij zeer verheugd om te weten dat de kalif van de tijd zich al bewust is van deze kwestie en de oplossing voor deze problemen uitlegt in zijn toespraken en preken. Kacho Sahib uit Kirgizië zegt, tijdens de Jalsa heb ik veel geleerd over mijn religie en de gemeenschap.
Ik kreeg antwoord op veel van mijn vragen. Ik heb de Jalsa voor het eerst in mijn leven bijgewoond. En dit is de eerste keer dat ik ergens in het buitenland ben geweest. Ik had geen idee dat er zoveel mensen op de Jalsa zouden zijn. Ik heb naar alles op de Jalsa geluisterd en vond het erg interessant. Alles was uitstekend. Ali Beg Sahib, een Ahmadi-gas uit Kazachstan, zegt: ik heb echt genoten van het bijwonen van de Jalsa. Deelnemen aan de bijt was een geheel unieke ervaring. En toen ik de kalif van de tijd ontmoette, bereikten al mijn gevoelens en emoties hun uiterste limiet. Ik heb het doel van mijn bezoek aan de Jalsa bereikt. Het bijwonen van de Jalsa heeft zo'n impact op mij gehad dat mijn vrouw en kinderen hebben gezegd dat ik volledig veranderd ben. Als God het wil, ga ik volgend jaar met mijn vrouw en kinderen. Yasmin Sahiba, een Turkse vrouw die in Duitsland woont en lerares van beroep is, woonde de Jalsa bij. Ze zegt: de toespraak van de kalif van de tijd beantwoordde alle vragen die ik had. Ik vond de sfeer van de Jalsa erg prettig. Ondanks zo'n grote bijeenkomst was het een grote troost voor mijn hart dat alles vredig en zonder problemen verliep. Voor zoveel mensen om samen te komen simpelweg voor het plezier van Allah en voor hen om allemaal te worden geregen in een koord van liefde is iets buitengewoons. Ze zegt verder: kortom, alles wat daar op de Jalsa gezegd werd en welke ideeën er ook besproken werden, ik was er naar op zoek. Op die dag zag ik alle puzzelstukjes die perfect op hun plaatsen pasten. Een journalist uit Servië, Setanis Sahib, drukt zijn gevoelens als volgt uit. Ondanks dat ik een orthodox christen ben en veel hatelijke dingen tegen de gemeenschap op het internet zie, ben ik erg onder de indruk van uw gemeenschap. Uw organisatie en administratieve systeem hebben een grote indruk op mij gemaakt. Het bedroeft mij dat ik niet in staat ben om de ware leer van Ahmadiyya uitgebreid over de wereld te verspreiden. Ik zag uw motto overal: liefde voor allen, haat voor niemand. Ik heb niets onaangenaams gezien onder de organisatie, noch onder de 46.000 mensen. Er was overal vrede, iedereen behandelde elkaar met respect, zoals jullie leren. Hij zei ook dat het voor hem onmogelijk was om zijn gevoelens in woorden uit te drukken. Maya Sahiba, een journalist die uit Servië kwam, zei: ik heb positieve gevoelens voor de organisatoren van de Jalsa, de sprekers en iedereen die aanwezig was. Wat de meeste indruk op mij maakte was de toespraak van de kalif tot de dames. Ik ben alle organisatoren zeer dankbaar. Een lokale Poolse Ahmadi-vrouw zegt dat zij 3 jaar geleden een droom had dat zij in een ontmoeting met mij was. Dat zij mij een vraag wilde stellen. Ze zegt: maar ik was niet in staat om de vraag te stellen en dit verontrustte mij zeer. Mijn vraag was heel belangrijk. Dit jaar bezocht ik de Jalsa Salana in Duitsland en had ik de gelegenheid om een ontmoeting te hebben met Huzur. Deze keer had ik de gelegenheid om mijn vraag te stellen en ik kreeg een antwoord van de kalif dat mij volledig tevreden stelde. Hierna kwam er een buitengewone rust over mij. Ik ben zeer dankbaar. Een Duitse gast, Gonta Mowa Sahib, zegt: ik bekijk de islam met een kritisch oog. Desondanks heb ik aandachtig naar de toespraken van de kalif geluisterd, in die mate zelfs dat ik de referenties die de kalif in zijn toespraken gebruikte, heb gecontroleerd. Sommige mensen gaan naar zulke details en controleren of de versen van de heilige Koran die werden gereciteerd correct waren, en of ze niet zomaar werden geciteerd. Hij zegt verder: ik moet toegeven dat de toespraken van de kalif mij verbaasd hebben over het feit dat de kalif zoveel nadruk legt op vrede en broederschap. Ongetwijfeld heeft de kalif een uitstekende toespraak gehouden en ik ben genoodzaakt om dit keer op keer te zeggen dat je mijn verbazing niet kunt peilen. Dit komt omdat de kalif een vredelievend beeld van de islam heeft gegeven, dat je hier meestal niet aantreft. Vandaag heeft er inderdaad een grote verandering plaatsgevonden in mijn perceptie van de islam. Voorheen beschouwde ik de islam niet eens als een religie van vrede en was ik me totaal niet bewust van de leer ervan.
Ik zag de kalif voor het eerst op het scherm van de mannenzaal, terwijl hij zijn toespraak hield voor de dames. Ik wist niet dat hij de kalif was, maar ik was erg onder de indruk van zijn toespraak en ik leerde hem pas kennen toen hij op het podium kwam tijdens de sessie met de gasten. En ik was erg blij om hem in levende lijve te zien. Een Duitse gast, Kevin Sahib, zegt: ik sta versteld als ik naar de toespraak van de kalif luister. Ik heb geen woorden om dit te beschrijven. Het enige wat ik weet is dat iedereen zich moet houden aan wat hij zegt en wat de kalif zei over het belang van glimlachen is extreem belangrijk. Omdat dit in Duitsland erg ontbreekt. Hij zei zelf over de Duitse mensen dat ze altijd moeten glimlachen, wat ze niet doen, en toch raken onze mensen onder de indruk van hen. Ik ben het helemaal eens met zijn toespraken over de status van vrouwen, en ik geloof dat wat de kalif zei inderdaad waar was. Een andere Duitse gast, Christia, die een katholiek tv-station vertegenwoordigt, zei: de toespraak van de kalif was erg indrukwekkend. De reikwijdte van de toespraak was in overeenstemming met het begrip van de luisteraars. De kalif noemde de fundamentele principes en legde ook uit dat deze fundamentele principes in feite door God zijn geleerd en niet door de Verenigde Naties of andere organisaties zijn vastgesteld. Ik ben van mening dat andere religieuze leiders hun toespraken ook met een soortgelijke uitleg zouden moeten houden. Ze zei verder: het is niet genoeg om alleen maar te luisteren naar de toespraak van de kalif, maar je moet ook diep nadenken over de diepere betekenissen van wat hij zei. Ik heb veel onderzoek gedaan naar de ware leer van de islam en ik heb een zeer positieve kijk op de islam. De leerstellingen van de kalif met betrekking tot vrouwen waren buitengewoon interessant. En ik zou willen dat mensen onthouden dat deze rechten niet zijn vastgelegd door een VZW of instituut, maar dat de Almachtige God deze heeft vastgesteld door middel van religie. Een andere Duitse gast, Julian Sahib, zegt over ons: ze waren erg open en ik voelde veel vriendelijkheid in hun samenkomst. De kalif gaf zeer diepgaande inzichten, gebaseerd op zijn enorme ervaring, en hij zei dat in welk land men ook woont, men dat land moet dienen. Het uitbreiden van het bereik van iemands buren naar 40 huizen terwijl hij uitweidde over de betekenis van een buurman was een buitengewoon punt voor mij, omdat je alleen op deze manier echt voor elkaar kunt zorgen. Het christendom onderwijst ook rechten van de buren, maar het vermeldt niet wie tot de buren behoort, en dus wordt alleen de persoon die naast iemand woont als buur beschouwd, terwijl de islam een nog betere leer heeft gepresenteerd. Dit waren de opmerkingen van een christelijke gast. Een vrouw uit Georgië zei: vandaag heb ik 2 toespraken van de kalif gehoord. Ik was erg onder de indruk. En van deze toespraken leerde ik dat ware integratie, het dienen van het geloof, de natie en de mensheid is. Ik hield echt van de sfeer van de Jalsa Salana, omdat er mensen waren van verschillende naties en etniciteiten, en ze waren allemaal samengekomen in een geest van liefde, samenwerking, en op een vreedzame manier die je nergens anders kunt vinden. Ik hoorde de toespraak tot de Lajna, tot de dames, en ik leerde voor het eerst de uitgebreide leringen over de status van vrouwen in de islam, en dat er in het verleden moslimvrouwen waren die deelnamen aan veldslagen. Dit was een zeer verbazingwekkend feit voor mij. Ali Bakr Sahib uit Australië is woordvoerder van de Groene Moslimpartij. Of misschien is het Oostenrijk, maar in ieder geval zei hij: de toespraak van de kalif was erg interessant en indrukwekkend. De punten die hij noemde zijn niet alleen belangrijk voor moslims om aan te nemen. In feite zouden ze door elk deel van de samenleving moeten worden aangenomen. Hij zei ook dat het niet alleen de moslimlanden zijn waar geen vrede is, maar dat we moeten streven naar vrede in de hele wereld. Ik vond dit een zeer interessante punt. Een Duitse dame, Mehman Mai Sahiba, die weliswaar geen moslim is, maar uit respect een sjaal droeg, terwijl ze daar bij de Jalsa zat. Ze zei: ik ben een christen, en tijdens de toespraak had ik het gevoel dat er heel weinig verschil is tussen ons, en dat we op een heel vreedzame manier samen kunnen leven. Ik ben erg onder de indruk.
Ik was zo ontroerd tijdens de toespraak dat ik tranen in mijn ogen had. In zijn toespraak sprak de kalif over de leer van de islam, met betrekking tot de vrouwen. En de islam kent al die rechten toe, waar andere gemeenschappen ook over spreken. Op de Jalsa Salana heb ik persoonlijk gezien dat deze leringen ook in praktijk worden gebracht. Het is niet slechts een lering. Ze zei verder. Zijn woorden waren erg indrukwekkend en ik heb mensen emotioneel zien worden toen ze naar zijn toespraak luisterden. Er waren 39 mensen uit in totaal 7 landen die de kans kregen om deel te nemen aan de beiat nadat ze tijdens deze dagen erg onder de indruk waren geraakt. Een gast uit Servië, Ordush Sahiba, zegt: de Jalsa Salana is een internationaal evenement dat de leden van de Ahmadiyya-gemeenschap van over de hele wereld verenigt. De beiat-ceremonie had de meest spirituele en emotionele impact op mij. Vanaf het begin legden we onze hand op elkaars schouders. Ik verstond geen enkele woord, maar wat er gezegd werd ging door mijn lichaam en geest. En ik begon te beven en ik voelde me alsof ik geestelijk dichter bij Allah de Almachtige werd gebracht. Door de beiat-ceremonie had ik tranen in mijn ogen. Een jonge man uit Turkije, Jan Murtsahib, die in Hamburg woont, zei: na het bijwonen van de Jalsa Salana heb ik gezien dat de beloofde Messias salam een eeuwig vuur in de harten van de Ahmadis heeft ontstoken voor de overwinning van de islam. Jan Murtsahib had de eed van trouw schriftelijk afgelegd, maar op de laatste dag van de Jalsa Salana deed hij ook de beiat door mijn handen. Dit waren enkele van de gevoelens van de mensen die ik heb genoemd. Bij de gratie van Allah de Almachtige was er ook een zeer goede verslaggeving van Duitsland Jalsa Salana door de media. Er waren 4 tv-zenders, ARD, RTL, Regio TV, SWR, en volgens het rapport bereikte het nieuws van de Jalsa 41 miljoen mensen via deze tv-zenders. 11 Duitse kranten publiceerden artikelen en nieuwsberichten over de Jalsa en de boodschap van de Jamaat. En het nieuws van de Jalsa werd via deze kranten aan meer dan 50 miljoen mensen doorgegeven. 5 radiostations publiceerden nieuws over de Jalsa en 14 miljoen mensen ontvingen hierdoor nieuws. 2 miljoen mensen ontvingen de boodschap van de Jamaat via de online media-aandacht. Ze hebben geschat dat op basis van alle verschillende cijfers en statistieken de dekking van de Jalsa Salana meer dan 108 miljoen mensen heeft bereikt. Mogen Allah de Almachtige deze inspanningen op een uitstekende manier laten slagen. Dit waren slechts korte details en zoals ik al zei, waren er veel opmerkingen en indrukken van de mensen, waarvan ik er slechts enkele heb geselecteerd. We zijn Allah de Almachtige dankbaar en dit is zijn grote zegen dat Hij onze tekortkomingen blijft bedekken. Ook tijdens de openingrecepties van de verschillende moskeeën hebben mensen zeer positieve opmerkingen gemaakt. Sommigen gaven zelfs aan dat zij voorheen niet op de hoogte waren van Ahmadiyyat en de leer van de islam en hoe islam onze aandacht vestigt op het vervullen van de rechten van Allah en de rechten van zijn schepping. Mensen uiten dit in de verschillende functies dat ze hebben geleerd over de leer van islam en dat hun opvattingen nu zijn veranderd. Sommige mensen klaagden ook dat hun Ahmadi-kennissen, hun Ahmadi-vrienden, hen niet over de mooie leerstellingen van de islam informeerden. Het is dus nodig om in dit opzicht een effectief plan voor tabligh te maken. Iedere Ahmadi zonder enig gevoel van minderwaardigheid zou de islam en de beloofde Messias moeten introduceren. Een van de Ahmadis had bijvoorbeeld zijn vriend, een jonge Iraanse man, meegenomen naar de Jalsa. Toen hij met een van onze Ahmadis sprak, zei hij dat hij erg overstuur was toen hij hier kwam. Hij vroeg naar de reden en zei dat hij er vandaag pas achter was gekomen dat wij geloven dat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani een profeet is. In ieder geval werd hij in detail geïnformeerd over wat soort profeet hij was en dat hij verscheen in dienstbaarheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam.
die kwam om zijn geloof te verspreiden en kwam in overeenstemming met zijn profetieën en de profetie van Jezus salam om te verschijnen. In de laatste dagen is in feite vervuld door hem. Hij zei toen, dit is allemaal prima en ik ben het eens met je concept van de Mahdi en Jezus salam. En het is ook heel logisch. Maar waarom heeft mijn vriend mij hier niet over geïnformeerd? We zijn al vele jaren vrienden. Daarom moeten we zonder ten prooi te vallen aan enige vorm van minderwaardigheid preken tegen onze vrienden en kennissen en we moeten preken op een zeer effectieve manier, door simpelweg pamfletten of folders uit te delen of door folders in de brievenbus van mensen te stoppen, wordt het doel van de afdeling Tabligh niet bereikt. We hebben gesproken over het feit dat de islam een religie van vrede is, maar we moeten nu overgaan naar de volgende fase over hoe deze vrede tot stand moet komen. En dat is door het accepteren van de beloofde Messias en Mahdi salam. We moeten proberen voordeel te halen uit elke gelegenheid van Tabligh. Ik heb gemerkt dat er hier in Duitsland nog steeds een deel van de samenleving interesse heeft om over het geloof te leren. Daarom zouden we zulke evenementen moeten organiseren en deze mensen uitnodigen en hen hierover informeren. In elk geval moeten we onszelf in elk aspect beoordelen. We moeten ons vooral richten op alle tekortkomingen in de administratie van de Jalsa en in elke andere afdeling. Niet alleen de administratie van de Jalsa, maar in feite elke afdeling moet een beoordeling maken. Bij de gratie van Allah Almachtige doet de afdeling Tabligh goed werk, maar er is nog ruimte voor verbetering. We moeten altijd proberen om verder uit te blinken. Je moet je werk uitvoeren door een goede planning, door hulp te zoeken bij Allah Almachtige en door smeekbeden. Zoals ik al zei, hadden sommige mensen klachten. Dus daar moeten we in de toekomst iets aan doen. Zowel de organisatoren als de deelnemers moeten zich altijd inspannen om inshallah te proberen de doelstellingen van de Jalsa te vervullen. Zoals ik al eerder aangaf, dat een van de gasten zei dat de aanwezigen opstonden en weggingen tijdens de sessie van de Jalsa. En dit vonden ze niet leuk. Daarom moet de Tarbiyat-afdeling hier in het bijzonder over nadenken en hun plichten op een betere manier vervullen. Mogen Allah Almachtige ons zijn genade schenken en iedereen in staat stellen om de doelstellingen van de Jalsa in de toekomst nog beter te vervullen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر